Nog geen beeld? Er is geen beeld. Er is geen beeld. Wat zei ze nou? Er is geen beeld. Wildbeeld? Wat we net zeiden, hè? Wildbeeld. Wildbeeld. Hallo mensen, ik moet zelf ook even dingen instellen hier. Ja, Binker? Ik ben live, mensen. We zijn live. En Jim ben ik ooit bij natuurlijk hartstikke leuk. Ik zal mijn eigen iPadje erin bijpakken. Dan kan ik nog even wat reacties zien op deze livestream. Ik begin nog eens met de schoenbeek niet, mag ik zeggen. Het best eigenlijk. Het schoen net meer al op moe leren. Even zien, YouTube. Jongens, ik ben zo bij hem. Ik moet even dingen instellen hier. Blablabla. En ik ben een AI eten trouwens. Dat mag ik nog gewoon. Mijn dagelijkse AI. Zo, huppakee. 6 kijkers. Zo, ik zal hem even stilzetten. Beeld, zei het klein banaan. Zo. Nog goeie. Goeie, jelle bananen, jongen. Was ik wat winnen of net? Ik ga namelijk wat te winnen, joh. Dan ga je wat te winnen. En dat zullen we eens even... ik zal even zien hoe ik het dier, want dit had hij in... Even zien, daar komt hier. Misschien, prijzen. Er zijn prijzen te winnen, meestal. Nou, had de prijzen te winnen binnen. Dan moet ik gewoon bijwijzen, hè. Maar ze zien, zo'n mooie animatie gaan we het zien. Prachtig. Wat een feest. Wat een feest hier. Oh, sorry. Ja, dat zo. Oh, hier kan er weer inzetten. Sorry. Ja, sorry meesken. Ja. Sorry. Nou, we hadden insprutsen op insprekken.nl. Waar van je is al dwaande met het geweldige project. We hebben een hele mooie database met Frieske Sintjes, meidje. Die dan weer voor de smartware binnen. Voor letter. Dan kan je de telefoon aan het Fries verstaan. De zwagerrobot van die Beppe kan Fries verstaan. En misschien kan je zelf een Fries praten in zoekenballen. Waar zullen ze praten in Ingrek Fries waarom? Omdat die smart mak is. En dat willen we natuurlijk. Hè? Dat we gewoon Fries praten. Kennen het in de Google Home, in Siri, in de zwagerrobot Tessa. En in Tesla misschien ook trouwens. Dat betekent. Dat is in Tesla bestuurderkast. Ga links. Dat is een mooi wens. Nou, dat is bestuurderkast. Ga links. Ga rechts. Ga rechts. Doe nou. Hey. Rechts. Nou ja. Maar goed, voordat het zover is, maar we dus al jaar Sintjes inspreken. En ja, we vragen Jim hulp daarbij. Hè? Want iedereen in Friesland die een beetje Fries praten en lezen kan, die kan dus inspreken. Zo vaak mogelijk. Het leeft zelfs zo vaak mogelijk, want bij 200 uur, de 200 uur binnen, dan had je iets, had ik begrepen. Dan had ik geleerd zijn, bij 200 uur Friese Sintjes, dan kunnen we echt onder de slag. En het stuitte ze in me afvregen van, ja, maar hoeveel ben er nou dan helemaal? Hoeveel hebben we nou inspreken dan bij snel? Nou, dat ben 160 uur, dus we moeten aftellen, maar nog 140 uur en dan is er een hele mooie database. Nou. Dus hoe zei je, help al je mij. En degene die ik inspect op inspreken.nl, die kan prijsjes winnen. Ja. Dat doe ik gewoon. Ja. Dus, nou, ik eerst zelf een goede voorbeeld ja natuurlijk. Want ja, goed voorbeeld doet goed volgen, zeg ik altijd maar. Dus ik zal eerst zelfs even inspreken hier. Dus ik zal even zien, hoe gaat het? Dan kan ik even zien hoe het mat. Ga naar inspreken.frl. FRL. En dan kan ik gewoon inspreken. Ken ik mijn telefoon? Ik heb een prachtig mooie microfoon natuurlijk. Hè? Dat zie ik wel. De lood komt dat goed. Het is kristalhelder tot bij je. Dus ik kan gewoon hier zo inspreken. Maar je kent op een telefoon waar geen inspreken.nl. En zie ik me aan en iets meer vertellen hoe de prijzen. Maar ik je eerst even wat Sintjes in lezen. Dadelijk hele mooie prijzen. De oornimmer houdt een eeg in het zeil. Dat is nog eeg. Ik zeg eeg, maar hier is dit, als ik het zal lezen, ligt het wel eeg. Je vielde haar al dagen wurg en misselijk. Schakel je toekenstekker in je oor. Ho. Had je het net goed. Ja, het is misschien wel handig om de zin eerst te lezen en dan in te spreken. Maar ik doe het gewoon tegelijk. Want ik denk van, ja, je kan ik altijd nou ook weer op nee inspreken. Dus, doe mast hem net vertrouwen. Wat haal je aan die treien kanten? Kranten natuurlijk. Dan mag ik eens even luxe. Dus die harkje? Nee, kranten zit er toch. Dat kan ik niet meer lezen volgens mij. Dus ik ga dus in op Nijdwan. Kan ik gewoon op Nijd drukken dus. Dan kan ik op Nijdwan. En dan... Wat haal je aan die treien kranten? Ja, welke ik nog meer verkeerd in? Dat ging helemaal mis. Hey Jasper Dijkstra, jongen. Jasper, jongen. Hartstikke al insprutsen op inspreken.frl. En dan gaat hier.
schakel je toekenstekker in je oren. Zo, nou, eentje en dan hebben we 4 cent insprutsen meisken. En als je nog ook inspreken, dan kunnen we prijzen winnen, hè? Prijzen. Dus, en het mooie is, hoe kun je die prijzen nou winnen? Dan ga je gewoon even naar... Nou, kijk, gewoon erin doen. Maar dan mag ik eens even zien, dan komt er een soort van drost-effect hier in beeld. Hier doe ik even zo. Huppakee, je naar de frieskevlogger.nl/prijzen, lit in gegevens daarachter. En dan maak je de kans op een prijs. En dan is het heel mooi. We verlotsen dus prijzen, noemen de meesten die zich elke dag daarvoor inschrijven. En dan maak je de volgende dag, maak je dan de winnaar bekend. Dat is het mooie ervan. Dus, goed bezig, jongen, zegt Hendrik Jan. Ah, jongen, Hendrik Jan, jongen. Doe ik goed bezig, denk ik. En wat zei het? Kein banaan. Kein banaan. Die zei, droom je ook in het Fries? Dan ga ik nooit echt benijd, toch? Trouwens, ik zit in met die prijzen, hè? Maar dan weet je wat je winnen kennen vanzelf. Zo zit ik hier gewoon te zeggen, er ben prijzen. En dan dit aai is winnen. Een lekker aai. Stuur die op hier. Nee, dat doe ik niet. Sorry, geen aai. Geen aai, dat bedjerft. Ja, hele mooie lachjes voor op een fiets. Zat je misschien wel terug, is het de laatste tijd wat donkerder, jongens. Of het is donkerder, jongens. Het is niet donker, het is alleen nog jij donker. En daarom is het hele mooie lachjes die kerstnaam op die fiets doen. Nou, is er een persoon hier in dit pand die broekt zijn ek. Dus misschien kunnen we hem even vragen om een recensie. Oren Eduard. Kom eens. Deze lachjes, doe haast deze lachjes, hè? Kun je heel even vertellen hoe de mensen deze lachjes goed of... Ik vind het goede kwaliteit. Ja, maar hier even zitten, helemaal zoals het net. Hoi. Zo. Wat vind je van deze lachjes? Ja, goed. Echt, mijn normale fietslamp die vind ik niet echt goed, maar met deze erbij dan is het zo van, we hebben alle veiligheidsstandaarden weer te pakken. Dat is echt goed. Ja, nou, oké. Nou, mooi. Bedankt voor deze recensie, voor deze geweldige jachten. Ja, die kerst dus winnen, die stuurt die dan daar. Arjen L. die zei, goeiemiddag en vanaf het moment dat het 300 uur is gehaald, hoe lang duurt het nog voordat het geïmplementeerd kan worden? Dus wanneer kan Google Fries tegen me lullen? Ja, dat is een goede vraag eigenlijk. Dan moet Google daar zelf dus mee onder slag gaan. We kunnen die mensen natuurlijk net dwingen. Alleen nog, die dataset is openbaar, dus in principe kan elk bedrijf die er wat mee wil, die kan daar wat mee doen. En ik kan me zo voorstellen, bijvoorbeeld bij orenprojecten zoals een zwaarrobot, dat het gewoon wel heel wichtig is. Dus ja, wanneer Google het implementeert is lastig te zeggen, maar die dataset is voor iedereen gewoon te downloaden. Dus een slimme student kan als het even meezit met een paar dagen al testen. In principe zo inderdaad een toekomststudent die, weet ik wat betekent om Fries praten te kennen, die kan dat gewoon ontwikkelen. Omdat ze gewoon die dataset is iepen bier. Klinkt dit logisch? Hoe kan ik het beter uitlezen? Maar straks zien, iedereen die spreekt die zin in zin, die wil er een computer heen hellen. En op basis daarvan kan een computer dus Fries praten. Ik denk dat het een simpel verhaal is. Leuke prijzen. Jopie Dopie zegt, ik ga een klamme sec. Nou jongen, dan was misschien in de douche of zo, jong. Maar goed, wel meer prijzen. Ik vier de helden. We gaan een hele mooie zwitbaan. Misschien wil je van een tennisser of een hutrenner of zo. Dan het zwit rent in de eigen. Een hele mooie zwitbaan. En we hebben hele mooie popsockets. Die kun je achter op je telefoon doen. En dan kun je hem beter beet horen. Als ik zoals mij een bast in het scherm had. En als ik in handen roeien litten had. Zo, dan kun je tussen. Die doet zo op je vingers. Dus hem zo. En dan had je die telefoon valt in telefoon hebben we in klauwen bij. En wij hebben een hele mooie exclusieve Frieske vloggerpad. Arjen Douwsma die had al insprutsen. Let dus die Arjen Douwsma in gegevens hebben achter op frieskevlogger.nl/prijzen. En dan maak je kans op die prijzen. Ik zou Jelmar Everel die zelf voort wat inspreken. Ik hoop dat het nog inmiddels ook een keer die in had. Want ik ga van Jelmar Everel wel eens vaker dat we het inspreken zoeken. Maar is het ook net gebeurd. Arjen Douwsma insprutsen. Soes maar Hollands praten in de chat van de Frieske vlogger. Ja jong, ja, dat komt ook gebeurd ook hè. Had Jopie Dopie inmiddels de probleem met zijn klamme sec oplost? Of moet er andere dingen gebeuren? Want misschien hebben we nog ergens een mooie handdoek. Misschien zo'n zwitbaan om een sec. Of zit er om hinderdorst hé? Had er misschien niet last van hè? Dus die prijzen bent te winnen als de inspreekst op inspreken.frl en dus stuur dus even de frieskevlogger.nl. Ja, de frieskevlogger.nl/prijzen. Nou, ik ga nog even voortwan hoe het ongeveer mat. Dat zit je nog even zien litten. Het is net heel de regel ja. Ja, ik ga correct op squallen insprutsen, zei Jelmer Everel. Ja, op squallen? Bij de Frieske les? Dat zou mooi wezen. We hebben dus net op squallen bij de Frieske les. Maar goed.
Het is verskorrend boven mijn budget. Maar Sjen kost het niet en dream mij net. Ik vind dat er zit af en toe een mooie zin tussen. Wat wie les ik daarvoor zin? Dat wie iets met een moes of zo. Ik hoor het broeken als een wilde moes in de broek of zo, maar goed. Er is geen wet of de duivel kan er een god in vinden. Ik heb wel even die tegeltjes geschreven nou. Vaak eten ze een stuk ballen onder het werk. Ik weet wel waar dit gaat, maar... wat ken ik van die dwaan? Hij zei dat de lieds wie voor een altviolen. Sommige zinnen, het is te wat. Ik ga Fries les. Ik zit nog even verder van de kachel aan, maar... mooi Jopie Dopie, dat is goed om te jaren, Jopie Dopie. Jopie Dopie. Of een wie het waskantje eromheen halen. Ja, ik moet eerlijk zeggen, dit zijn al goede tips, jong. Hey, voor de klamme sek. Voor de klamme sek van Jopie Dopie. Ik hoop dat we die problemen hier die we het oplossen kennen. Dan hebben we misschien meer de problemen oplost. Het zou mooi wezen dat we dat hier wat regelen kennen hier in deze livestream. Ik zal inmiddels deze weer even voorthalen. Ik hoop dat je mooi je gegevens achterlaten. Dan heb je de frieskevlogger.nl/prijzen. Ik die mooi petals laten. Ik denk het wel. En als het mazzel hast, dan doe ik er ook een t-shirt bij. Als ik een goede bui heb. Als ik een goede bui ben, doe ik er een t-shirt bij. Dus ik zal even een beetje koffie drinken nog van mijn droege moeder. Hier, nou ja, let maar. Ik zal alleen 4 zinnen inspreken. En morgen in de livestream. Ik even denken, hoe let zul je wezen? Iets later misschien, maar moet ik filmen. Dan maken we de winnaar bekend van het geheel. Dus even. Heel wat dorpen hadden de laatste jaren een protte nijbouw gekregen. Wie binnen leraar worden? Ik zal even denken, maar dat maar goed. Die ben ik nedig. Temperaturen van heel eind in het 30 ben jij de regel als uitzondering. Zit trouwens in de Facebook te zien of net? Nee, oké. Oké, nou ja, via Facebook zullen ze ook meestal. Hallo Facebook meestal, die hak ietsje minder in de peiling. Wie denk ik, Erik zei het met je Erik, jongen. Daar ging ik mij akkoord. Maar onder één betingst. Mooi woord, betingst. De klok slaagt alle oeren en jeloeren. Nou is het mooi, ik doe een inzien zo. Nou is het mooie bij dit gebeuren. Even zien. Waar mag ik heen? Ik denk even zo. Ja, zo. Dus kun je statistieken zien. Dan kun je zien hoeveel het zelf insprutsen. Maar het mooie is, dan kun je zien hoeveel het oren meestal insprutsen. Nou, dat kan ik nog wel even zien. Hier, ja. Dit zijn de Frieske top-insprekers. Ik sta op dit moment... Waarschijnlijk ben ik iets omheen gegaan, want met Pieter het goed is nog wel voorbij, denk ik. Ik zit op plak nummer 34 van de insprekers. Dus het mooie is dat een van hem nou, ik weet net, misschien zit JBJ echt toevallig te zien. Die had dus al meer dan 4000 centjes insprutsen. Dat ken dus gewoon, hè. Tineke, echt goed voor 2000, maar JBJ, ik weet net waar dat is, springt er wel echt 4 bovenuit. Even zien, even zien, Friesk, zo. Ja. Fuel Fox, Boukje, als je die al flink insprutsen, hè? De Atoomblom, Frieske Hinders. Een soort collectief van Frieske Hinders die de ondienspreking is. Dat is waarschijnlijk net te verstaan, maar... Trude, Ipi, Geeske, bedoel, op de vrouw, ja, net dat ik het zo zeg. Hier, Trude, Ipi, Geeske, Annie, Lia, Ellen, Lisbeth, Pita, Miguel. Dat is dan wel iemand. Wat is de website? Inspreken.nl. Hier het wel zijn? Of weet ik nog een grapje dat ik het nog eens zeggen moet? Omdat het zo vaak zijn wordt. Even zien. Dus dan kunnen we zo weer omheen, denk ik. En dan kan ik erop naar inspreken. En dan kun je dus gewoon bij de top... bij de topjaar van de insprekers. Dan krijg je extra prijzen. Hè? Als je zei van... Hey, als je claimen kerst van... Ik ben die en diezelfde en ik ga zo volle insprutsen. Nou... Wat zei ze ook? Vertel het nog even, Bart. Kom maar. Ik denk nog niet dat je een kistje stroepel is. Dan meisje komen, hé. Dit is de microfoon, hè? Dan meisje komen. Sorry, ik ben het net meer wend, joh. Nee, hè? En dan lezen we echt helemaal in de water. Hè? Dan krijg je hier een all-inclusive ervaring. Hier bij de Frieske Vlogger in het kantoor. Dan krijg je echt nog een baardbehandeling. En dan moest ik helpen. Du bent gastheer, Het hè? is een speciale baardbehandeling. Ik weet niet wat het is. Dus inspreken maar, Ik hè? heb alles aan, dat is geweldig. Het is een beleving, het is een ervaring. Ja. Zo. Nou ja. Ik ga je wat zoutje del zetten, dat is voor de flauwe grap.
Oh, wauw. Sorry. Sorry. Wat is de website? Inspreken met DWRL. Oh, dit is herhaal ik alweer. Dus geef even lekker naar Inspreken met DWRL. Spreek daar even in. De provincie en in Beppe zul die tank bewijzen. Het is heel makkelijk. Het ken mij de telefoon, het ken mij de iPad, het ken mij de computer. Het ken misschien zelfs nog mijn 86 of mijn oude Mac die we hadden staan. Ik jij dat nog net. Is dat hem? Ja, er knettert een oude computer hierop achter. Anita Veentjer zei het leuke prijzen. Anita Veentjer? Dat is van die familie van Eduard Veentje, denk ik al net. Eduard Veentje die rent je staartje, die heeft niet straks jongen bij de lachjes. Die, is dit in mem of is dit in zus? Oh, die mem, oké. Nou, leuk. Hoi Anita. Gaat goed met Eduard, hè? Gaat nog goed met hem. Ja, maar je had niet straks later in beeld best, hè? Ja, hier is al in beeld best. We zullen nog even wat meer zintjes inlezen. Daar gaat het hier uiteindelijk om hier natuurlijk, hè? Dus ik geef weer even naar de hoofdpagina. Inspreken.nl en daar geven we. Er komt 1 miljoen beschikbaar om meer toeristen naar de nationale parken te krijgen. Ja, accent is dus eigenlijk net heel erg van belang. Maar het is in elk accent inspreken. Zodat je nou, ja, ik gooi er even een beetje Westereinders in. Dat is meer even voor Bart, dat ik een beetje thuis viel hier. Wie wil letter bij de vogelwacht? Dat is zoals ik zin, daar steek zo, wat lees ik eigenlijk voor. Maar goed, er is dus blijkbaar een mooier in Friesland die had deze zin betocht. Ik weet net wat het is, maar ik zou nog graag een keer in een live uitsturing aan willen om te vragen hoe komt er nou eigenlijk bij deze zin? Want we gaat het weer. Waar zit de jongen wie de laatste wedstrijd van de simmercompetitie? Dat is echt seizoensgebonden, hè, die zin. Er is een vaste dijindeling en er binnen beskaten groepsregels. Beskaten? Ik ben het verskaten, maar. De droegte van Verline Simmer wie de onleiding van de eigen wetterwinning. Dat ben ik het altijd makkelijke zin, ja? Of soms ook een drege zin. Dus, ja. Het is net altijd even makkelijk om het in te spreken. Maar het is wat het was, ja? Dan was ik maar een goed lezer van tevoren. Zo, ik lees er nog in 1 keer op, hè? Als toek best, dus toeker dan dat ik ben. Dan doe ik gewoon eerst even zo. De koorknapen staan op de 2e verdieping en ze zien uitzicht op het altaar. En dan op pas opnemen. De koorknapen staan op de 2e verdieping en ze zien uitzicht op het altaar. Dan praat ik het dus doorheen. Dat is wel heel dom, maar goed. Oké. Even, wat hebben we nog meer voor? Missie met die man van lekker Exa. Jalke bedoelt. Ja, Jalke. Ja, ik hier er graag een keer heen wollen. Maar ik weet eigenlijk in het café nog wel hier gangen net. Want ik heb begrepen de dochter van Jalke die wil met tros zetten. Maar ik ben er net bij West, moet ik eerlijk zeggen. Has de hoenekop ook al strikt van de bekende Friese insprekers uit Arjen L. Nou, die had al een keer insprutsen. Dus misschien haast het mist. Maar die zit al ergens in. Misschien... Kijk, een moon wel even een opzichtje voor die. Dan kijk ik hem wel even instarten eerder. Maar ik ga hem nog zo gauw even net te bieden, denk ik. Of Boer Frans. Boer Frans is ook wel inspreken natuurlijk, hè. Oh, wat zeg je? Mijn broer bellen. Misschien mag ik hem even opnemen of net? Ik ga even hier. Wat ja? Hey, jongen, hallo. Ja, hallo. Wat was die watertoren? Die wordt terug horen? Nou ja, uiteindelijk wel. Oh, maar dat kan wel. Oké. Ik denk dat er wat twijfeling over in, maar dan hou ik het. Dat komt goed. Nou, super. In de water. Oké, hoi. Ja, dat gaat natuurlijk. Ik gewoon tron natuurlijk. Hè. Mijn broer die is bij mij thuis bezig om watertonnen om te sluiten. En dan worden die ondertussen dat ik waterpomp installeerd. Wasemkappen weer inspecteerd. Er gebeurt van alles. Als ik nog niet spreken ben, dan ben ik mijn hoes aan het verbouwen. Dat komt daar op Del. Beer Boelo zit Hendrik Jan. Beer Boelo, maar dat kan je niet spreken. Dat vind ik ook wel. Maar ik denk dat Beer Boelo... Ik weet niet, leeft Beer Boelo nog? Nou, er is een man die speelt Beer Boelo. Die zit dat in het Beer Boelo pak. Die is mijn pensioen gang. Dat weet ik wel. Ik ga een keer die man van Beer Boelo, of mensen die man die in het Beer Boelo pak, ga ik echt een keer op een hele schandalige manier ga ik die inhalen. Kan ik wel even vertellen, dat is wel grappig. Ja.
Ja, nee. Ik wist ook niet dat hij het wie, hè. Maar ik weet op je Hudde Griep. En ik kwam het van Woorden. Ik moest naar Ljout. En ik wie bij Hudde Griep. En toen realiseerde ik me in één keer, ik ben wat vergeten nu van Woorden. Dus ik moest weer waarom. Maar ja, je weet hoe het gaat. Dan ben je wat vergeten. Dus dan ga je nog meer haast. En toen ziet er een heel drege Opel Meriva rieder van me. Dat ben van die parkauto's. Kessen misschien wel. Zo'n oude Opel. En die scared mij erop, jongen. Dus ik vind dat het dan stoplucht wie je dat toen. Maar dat had er op het einde van Hudde Griep als richting, tenminste van Woorden, is dan had dan cruising. En als ik zo'n middenberm, toen had ik gewoon inhellen via links. Dan had ik de midden, ja, aan de linkerkant via de middenberm ben ik toen gewoon gaan. Ah, die is schandalig, hè. Ik wist ook net zozeer dat hij erin zit, maar toen Jerk later op het werk zei dat hier werd Jimmy Verdien zijn van die vriend van die riep wel heel asociaal. Ik moet jou echt even tegenkomen op straat, zei Valor 7 Andy. Dat ken je allemaal. Ja, jongen, dit is de meest interactieve live show die je maar bedenken kan, jongen. Meestal kan je zomaar niet erop bellen. Ik zal even, ik moet inspreken, hè, want ik vind het even. Na de laatste toon wordt wachten op het applaus. Hij heeft hem gegevens trouwens al achterlaten op de frieskevlogger.nl/prijzen voor de geweldige hooprijzen. Tinkerom, ik maar het even, ja, dit ziet er al wat amateuristisch uit. Dat is het misschien ook wel een beetje, maar... Een reactie van Jilmar en Arja. Oh, maar die hiet toch al? Ja, maar die zit in een post, hè, in een mail. Oh, Jilmar en Arjen, die hebben al een mail stuurt? Ja. Via de frieskevlogger.nl/prijzen? Via de frieskevlogger.nl/prijzen. Ja, sorry mensen, dan komt er niet eens een griebus in beeld. Dat doe ik, hè. Dat is... Nou ja. Opa auto, lekker dan. Ben 48 en heb er een. Ja, kom, opa met Riva is toch wel een parkauto, toch wel net? Ja, laten we wel wezen, hè. Hey. Ja, met droege EGC's dat het net een parkauto is. Misschien net wel paken, hè? Hij is 48, dan kerst die in principe parken wezen. Maar even waarom reken je dit, maar... Ja, ik heb hem makkelijk, toch? Je moet 2 keer paken bij zijn kern. Dat is goed die best die hier is. Oh. Nou, die wat er binnenkort. Ik maar even samen dan weer even Bart. Want ik ga wel toch doen, was graag meedoen. Maar je zit op de achtergrond zit Bart, je wordt de razen en de roppen van dit en dat. Ja, dat is leuk grap. Welke soort ik mij nou? Voor de flauwe grappen. Oh, sorry. Ik zal even dit intro inspreken. Ik denk dat ik daar wel het beste aan mijn jocht kom. Nou, dat is nog wel hè, maar... Aanleiding van het onderzoek wie de oontasting van een famke. Mandje te midden een weekelien. Serieuze dingen komen er voorbij. Ik weet nog wel dat de eerste trekkers kwamen. Nou, dat weet niet voor Martijn net, want die is 48. Die had misschien wel... Je hebt wel gelijk, zegt Martijn. Nee, nog geen paken. Dan best betierd paken, Martijn. Zei hij. We missen Bart, ik zei Matten. Matten? Ja, je hoort Matten. Welke Matten is dit? Misschien wil Bart nou even vertellen, ik weet niet, is het druk? Oh, Bart is heel druk. Bart die ken eigenlijk net meer in een livestream, want die had zo druk inmiddels. Die ken eigenlijk net meer opdagen komen. Die mat gewoon werkje. Zo, ik ken je een beetje oude horen en met Bart ontwerken. Dat komt op deel. Ja. Ah, Eduardo kerel. Marten Pieter Groen. Marten Pieter Groen. Ik heb vroeger mijn man werken, dat groen van de achternaam, maar een oor niet sowieso, maar moet hij wel van een fan naar maken weg. Groen, wie een verslag jou bij de omroep. Maar goed, dat even terzijde. Nou, ik zal aan één keer 4 zinnen doen en dan eet ik mijn ei even op. Al schijnt het wel slechter wezen om koffie te drinken en aaien die tegelijk. Dat schijnt een hele rare uitwerking op de maag te hebben, had ik jet. Ik wil niet weten wat voor uitwerking altijd is, maar... Zo, even een aai. Zo. Nou ja, we houden dus al, want meestal gaan ze dus ommelden bij de prijzen. Dus we kunnen morgen dan geven we de verlotting doen, morgen bij de livestream. En dan weten we waar de winnaar is van die mooie prijzen. En dan gaan we morgen natuurlijk weer nieuwe prijzen voor, die dan weer de volgende dag weer voor het doen worden. Dus ja, zo gaat het hier wat. Dus Demi Postma. Ah, Maarten Pieter, goeie.
Ja, voor mij is het ook komen. Ik ga even naar. Ik zou zin om naar. Ik zei hem heel te lezen. Oh ja, dat zegt. Oh ja. Voor meer de begin van hier, dat ging een Friese artiestengala. Die is ook wel leuk met hen te gaan als Friese vloggen. En dan ben natuurlijk de crème de la crème van de Friese muziek komt daar bij elkaar, hè. Ik zei dat Emiel weer nomineerd voor de beste videoclip van me, maar wie kwam van Friesland? Ja, even lekker aiken, hè. Lekker, ja. Nou, doe ik nog even 4 centjes, meisken. Want je al jaar nog even de adresgegevens achterlaten ha, op de frieskevloggen.nl/prijzen. Dan geven we morgen oer tot de verlotting in de livestream. En dat liet ik me geen 2 keer, zei ze. De officier van justitie acht het moord net bewijst, maar houdt op deerslag. Ik weet niet of ik me trouwens wat inleven moet in deze zin, of dat het maar gewoon heel erg sec voordreunen moet. In de sneurscompetitie waren een soort wedstrijden net spelen in verband met het waar. Zie ik meer als een computer in. Klik postvak 1. De pastor is er in principe moos van een peteer of oors op afspraak. Of misschien ken ik als inspreker als bekende Friesen. Dat ik een stem nijdwangje. Dat ken natuurlijk ook nog, hè? Dan moet je maar hier welke bekende Fries ik nou nodig. Als het heel slim is, hel je dan een dokter. Dit is net een Fries. Dit is net één. Ik heb maar één nijdwang. Mandje is uit eindzet met het U-deal van de nieuwe uniforms voor de politie. Vlogs. Ja, maar misschien moet ik meer ken ik een muziek als Emiel in te spreken. Hoe zou die inspreken? Daar had je in tussen nog hoe naam een kandidaat melden. Zoiets? Vakantieparken en hotels in Friesland hebben het druk. Als er net komt. Wat doe je dan? Jolke, ja tuurlijk, ja, inderdaad, zoals Jolke, ja, maar er is maar één die echte Jolke stem, hè? Dat is een van de grote fans van de Friese vlogger, die kan echt de Jolke stem naar, want ik ken een keer bezitje. Komt ie hoor. Dit bedrijf, dit bij een zorgklanten, goed om het groen. Ja, ik heb best wel erin zo spreekt, hè? Dan moet de Google Home wat ik verstehen. Zet de verwarming in de gang op 18 graden. Het mooie is, mijn zoon, Philip begint ook zo te praten. Mijn zoon. Ja. Bij de politie komen altijd meer klachten over vuurwerkoorlest als oorjaren. Dit mag ik op naar lezen. Het onderzoek wordt dient door studenten die in de eindfase van de studie binnen. Hier is bleu bij vrouwen en zal eerst wel een setje gaan maken. Ja, waar kent net zo'n persoon? Huh? Nee, dat gaat niet goed. Dat mag ik nog niet spreken. Rijtse Spanninga, hoe praat die? Die praat altijd heel wild, toch? Bij de politie komen altijd meer klachten over vuurwerkoorlest als oorjaren. Matten, jongen. Matten. Nog 1 keer 5. Dan ben ik klaar, ja, dan ben ik ook klaar mee. Dan ben ik klaar en dan klaar mee. Wat men net bereiken kan, moet men steen letten. Ik maak verschrikkelijk leidje. Als je taal onderwijzen wil, dan heb je een norm nodig. Bij de instelling wordt het tientallen baan skrast. Ik kreeg van de trainer te jaren dat er Kees uitkeers boppen mij. Nou, dat was heel snel. Nou, en weer eentje.
Nou mensen, dan hebben we denk ik voor jullie wel zo'n beetje klaar. Hè? Moeten we dus de prijzen uitrekken, wijs dan ook weer bij. Dan gaan we inspreken en prijzen uitrekken en prijzen uitdelen en we naar je prijzen onprijzen. En de prijzen die prijzen weer de prijzen. En de prijzen bij de prijzen. En de prijzen krijgen we weer prijzen. Nou mensen, Sabé, ik moet ook een soort van laatste zin hebben. Hè? Dat ik een soort van catchphrase-achtig laatste zin. Een soort van ontmoen, maar dan ons. Geweldig man. Maar een geweldige jongen. Doei.